Mooi tempo Marcel. Keurig jongen. Andere bal pakken, netjes. Goed neerleggen dat ze er niet afrollen. Voor de 23-jarige Marcel Koster is de test een makkie. Hij leidt de hindernisbaan haast een minuut vlugger aan als de tasttiende limiet van 3 minuten en 24 seconden. Wat is het zwaarste gedeelte? Het zwaarste zijn die rotballen. Die telkens, wanneer je naar beneden toe gaat, die longinhoud die wordt weer kleiner en dan moet je weer gaan tillen. En dit is het zwaarste onderdeel, die ballen. Voor de rest gaat wel, maar dit is finesse voor oefening. Over de kast. Keurig jongen. Bij de politie Friesland werken zo'n 800 mensen op stritten. Ze doen haast alle keer vrijwillig mee om deze fysieke vaardigheidstest in het trainingscentrum van Drachten. De oefening is taspitst op de realiteit. Die als optredens bij evenementen en arrestages. Hij is opgebouwd vanuit een achtervolging dat je een aantal dingen zien komen kennen. Nou, je krijgt de test jongen, er zit een heel stuk rennen in. Kwarte stukjes, explosiviteit en een stukje wat nabootst wordt, bijvoorbeeld dat je in een gevecht terugkomt. Hè. Dat is het gedeelte met de bal. Nou, dan zie je eigenlijk dat je lichaam heel anders reageren gaat en dat je eigenlijk puur op duur vermogen werking in. Volgend jaar wordt de test verplicht. Op dit stuit zo'n treien van het zien politiemensen zakje. Nevens Westerhof moet er bij de uitslag meer rekening houden worden met de leeftijd van de agent. Je mij van 20er meer verwacht je als van een 50er. Jelloos. Daartussen. Doe maar. Draaien, 24. Ja, dat is even pittig. Komt er een oor, dus het is heel oor beweging dan als het al in dorst. Dus ik fiets wel een hele protte, maar dit is dan wat oors. Draaien 24 op de seconde helle. Oh goed, dit kind toch? Kon net beter.